Welkom bij Smalpraat, een programma voor, door en met heel gewone mensen. Vandaag hebben we te gast Patrick Huisman, de nieuwe hoofdredacteur van de omroep RTV Midden-Limburg. Gaan jullie mee? Welkom Patrick bij ons in de studio. Je bent de nieuwe hoofdredacteur van RTV Midden-Limburg. Klopt. Zou je jezelf even voor willen stellen? Nou ja, Patrick Huisman dus. Ik ben alweer 51 jaar jong, oud. Het is maar wat je wil. Ik ben eigenlijk al vanaf heel jongs af aan bezig met het fenomeen lokale omroep. Ik ben op mijn 17e begonnen bij het jongerenprogramma van de lokale omroep in Beuningen. De gemeente waar ik overigens nog steeds woon. Maar dan in Ewijk. Dat was uiteraard vrijwilligerswerk. En daarna ben ik ook als vrijwilliger heel veel radioprogramma's blijven maken bij omroepen in de regio van Nijmegen. De omroep van Nijmegen zelf, omroep van de gemeente Heumen. Ook een omroep die altijd heel actief was, Uniek FM, wat nu tegenwoordig GL8 heet. Nou, een heleboel andere omroepen. En in de tussentijd heb ik gewoon een opleiding gedaan voor, eigenlijk omdat mijn vader in de detailhandel werkte, zou ik ook in de detailhandel gaan werken. Dat heb ik ook gedaan. Ik heb onder andere bij de Mediamarkt gewerkt als afdelingsleider. En in die periode, dan praten we eigenlijk over eind 90er jaren, begin 2000, ging voor de zoveelste keer de lokale omroep van Beuningen failliet. En toen dacht ik met mijn grote mond die altijd roept dat je wel weet hoe het beter moet. Laat ik het zelf eens proberen. Althans natuurlijk niet helemaal zelf, want je doet het met een club mensen. Maar ik kende nog een aantal mensen waarmee ik ooit verschillende dingen had gedaan bij de lokale omroep. En toen hebben we met z'n allen toen de zender WebFM en WebTV opgezet. Dat had niet zoveel met het toen nog startende internet te maken. Maar dat had te maken met de W van Weurt en Winsen, de E van Ewijk en de B van Beuningen. Dan kom je op WebFM en WebTV. Op de radio WebFM, op tv WebTV. En dat hebben we, om een lang verhaal kort te maken, heb ik dat zo'n 14, 15 jaar gedaan. Toen ben ik door allerlei privéomstandigheden even een tijdje eruit geweest. Heb ik in Turkije gewoond. En toen ben ik uiteindelijk in 2017 teruggekomen om te gaan werken. Dus ook weer een baan als journalist bij DTV Nieuws. En dat is eigenlijk een soort paraplu-naam voor een aantal lokale omroepen. De drie omroepen die daaronder vallen zijn DTV Osbernhezen, DTV Den Bosch en wat nu DTV Maashorst heet. Want dat heette voorheen DTV Uden, maar dat is een fusiegemeente geworden. Dus sinds 2017 was ik werkzaam voor DTV Den Bosch. Een paar jaar later werd ik binnen die omroep eindredacteur. En dat heb ik eigenlijk tot 29 februari ook gedaan. Ja. En op 1 maart ben ik nu hier begonnen, in deze mooie regio van Midden-Limburg, om te proberen een centrale nieuwsredactie, een streekredactie op te zetten voor de omroepen die deelnemen aan het project RTV Midden-Limburg. Wat was voor jou de reden om te reageren op de vacature? Ik ben toch een beetje, kijk, ik heb mijn hele leven de mazzel gehad, ook wel toen ik bij Mediamarkt of op andere plekken in hoe zeg je dat, in de retail, zoals dat zo netjes heet, werkte om lol te hebben in mijn werk. Bij mij is het echt een beetje leven om te werken en niet werken om te leven. Ik moet er wel een beetje lol in hebben. Ik moet niet steeds denken, wanneer is het vrijdag 5 uur. Nee. En DTV is een ontzettend goede professionele organisatie. En ik was daar eindredacteur. Maar er is er alleen nog een hoofdredacteur boven. Nou, die gaat voorlopig niet weg. Nee. En dat moet ook helemaal niet. Maar ik had zelf nog wel een klein beetje ambitie om te kijken of ik zelf ook nog wat meer kon dan alleen dat. Ja. Nou ja, en dan blijf je toch een beetje op vacatures letten waarvan je denkt, dat is iets wat ik kan.
En de belangrijkste reden, behalve mijn eigen ambitie om te reageren, is dat het ook een hele uitdagende functie is. Want het zijn 5, nu eigenlijk 4 heel verschillende omroepen. De een doet veel meer radio, de ander doet veel meer televisie of doet helemaal geen radio. Of de een doet heel veel tv, de ander een klein beetje tv. Nou ja, de komende jaren blijven die omroepen gewoon bestaan. Maar ik vind het wel een uitdaging om te zeggen, die omroepen hebben eigenlijk allemaal een hele goede nieuwsredactie nodig. Nou, en die gaan wij proberen te vormen. Dat klinkt heel interessant. Heb je enig idee hoe je het aan gaat pakken? Of zeg je nou, ik ben net begonnen? Nou, ik heb wel een idee. Kijk, er is nu de website RTV Midden-Limburg. We hebben eigenlijk bedacht dat dat ook de naam zou moeten worden. Kan zijn dat als je straks op de radio bent, dat je nog een iets andere naam geeft. Misschien Radio Midden-Limburg en dat je het op televisie TV Midden-Limburg noemt. Maar RTV Midden-Limburg is in ieder geval de paraplu-naam, laten we het maar even zo noemen. En op dat platform, want die website is er dus nu al wel, daar is nu voorzichtig een heel klein begin gemaakt, nog zonder mij, met het verzamelen van al het nieuws uit de regio. Nou, de komende weken, maanden, wil ik allereerst beginnen om dat veel meer te versterken. Dus meer nieuws, kwalitatief betere nieuwsartikelen, meer eigen nieuws. Maar dat zal allemaal niet zo makkelijk gaan, want we moeten nog de mensen aannemen. Hè, de mensen die samen met mij dat gaan moeten doen, die moeten we nog aannemen. Ja. De sollicitaties dat hebben we deels gehad, deels moeten we nog gesprekken voeren. Dus die mensen komen er nu langzamerhand mondjesmaat bij. We gaan uiteindelijk, behalve ik, in een team van 3-4 mensen werken. Ik hoop overigens dat daar ook nog wat vrijwilligers van de deelnemende omroepen bij komen. En dat is de eerste stap. Ja. De volgende stap wordt dat we bij belangrijke onderwerpen in Midden-Limburg daar ook met de camera naartoe gaan. En dat we daar dus ook een video van gaan maken. Video's die we dan op de website weer aan het nieuwsartikel kunnen hangen, om het zo maar even te zeggen. En dan de stap die daarna moet volgen, maar dan praten we al over ruim na de vakantie, ruim na de zomervakantie, is dat we gaan proberen om te zeggen, we maken er een soort nieuwsuitzending van. Per dag of per 2 dagen, ook dat moet zich langzamerhand, het kan allemaal niet van de een op de andere dag. En dan maken we daar dus een programma van waarbij we zeggen, kijk, dit is het televisieprogramma, alsjeblieft, zeggen we dan tegen alle deelnemende omroepen, hier heb je een nieuwsuitzending en die mogen jullie uitzenden. Oké. En verder wil ik nog even niet vooruitdenken. Nee, ik vind dit al heel ver, want het is gewoon een hele nieuwe baan, een hele nieuwe omroep. Is dat iets wat jou triggert, dat het echt zelf opzetten is? Of vind je dat niet belangrijk? Het pionieren, het vanaf nul beginnen, dat heb ik al 1 keer gedaan. Met de omroep voor Beuningen, die overigens later de omroep ook voor Druten werd. En later ook nog een klein stukje voor West-Maas en Waal. Dus toen was het al een behoorlijke streekomroep. Maar dat vind ik wel leuk, om daarmee te beginnen. Om een beetje te pionieren. Om een beetje vanuit het niets proberen iets op te bouwen. Ja. Je spreekt geen Limburgs. Nee. Kun je het goed verstaan? Ik heb het idee dat ik 90 tot 95% kan verstaan. Daarnaast ben ik al 32 jaar bevriend met iemand, mijn beste vriend, die zijn roots heeft liggen in Ulestraten. Dus als het echt moet, kan hij me nog helpen. Kan hij me een cursus geven. En voor de rest denk ik dat de Limburgers wel zo, het is wat ik tot nu toe heb meegemaakt, zich zo openstellen voor iemand dat als je het even niet snapt of even niet begrijpt of even het niet verstaat, dat ze je echt wel zullen helpen. Ja. Nou kom ik dus net van onder de rivieren, net. Maar met mijn vader die in 1981 carnavalsprins, stadsprins van Nijmegen was, verbeeld ik mezelf dat ik ook wel een beetje snap wat carnaval is. Hoewel dat natuurlijk op de ene plek anders gevierd wordt dan de andere plek. En het heet ook niet overal carnaval, ook dat weet ik allemaal. Dus ook met carnaval denk ik dat ik me wel een hele eind zal kunnen redden. Maar ik zal veel moeten leren. Dat geeft niet. Ik woon ondertussen zelf hier 14 jaar ongeveer en ik leer nog iedere week bij, denk ik. We gaan even terug naar Patrick die klein was. Jij woonde in Beuningen op dat moment. Ja.
Wat voor opleiding heb je gedaan naast de detailhandel? Maar daarvoor de lagere school, was dat leuk? Oh god, nou, op de basisschool in Beuningen, op de Beundert. En daar weet ik niet zo heel veel meer van. Ik ben heel slecht in dingen onthouden. Maar daar heb ik een redelijk normale jeugd gehad met beide ouders. Die overigens wel veel moesten werken. Allebei altijd heel veel gewerkt. En inderdaad heb ik daarna de lagere detailhandelschool en de middelbare detailhandelschool gedaan. Maar ja, achteraf had ik natuurlijk eigenlijk de school journalistiek moeten doen. Want dat heb ik niet gedaan en toch ben ik nu hoofdredacteur. Ja. Maar goed, bij DTV Nieuws was ik ook eindredacteur, was ik verslaggever, presentator. Nou ja, deed ik 100 dingen. En dat lukt en dat zie ik overigens op veel meer plekken hoor, dat mensen ook zonder een school voor de journalistieke opleiding aan het werk zijn in het medialandschap. Ja. Je bent op een gegeven moment naar Turkije gegaan. Waarom ben je teruggekomen? Ik ben naar Turkije gegaan om daar te wonen en te werken. Mm-hmm. Dat deed ik in een badplaats Alanya. Vrij bekend voor mensen die regelmatig naar Turkije gaan. Maar dat was net in een periode dat Turkije had eigenlijk voor 2015 zo'n ruim 60 miljoen toeristen. En toen ik eind 2017 stopte, toen was daar nog maar een fractie van over. Vanwege toch het beleid in Turkije, laat ik het maar heel voorzichtig omschrijven. Wat ervoor zorgde dat er steeds minder toeristen kwamen. Dat is inmiddels weer aan het terugkomen, hoewel die natuurlijk rondom corona en alles ook flinke klappen hebben gehad. Dus ik kon daar eigenlijk financieel gezien niet langer blijven. Daar kwam het eigenlijk op neer. Wat ook speelde, en dat is in dit verband wel relevant, wat ook speelde was dat ik de journalistiek gewoon miste. Dus ik had eigenlijk gewoon, ik ben blij dat ik het gedaan en geprobeerd heb. Want bijna 3 jaar lang wonen in een ander land, dat is toch wel een uitdaging. Maar ook daar leer je heel veel van. En dat zijn ook dingen, ik zal maar zeggen levenslessen, die je ook weer gebruiken kan op andere manieren. Ja. Wat was het fijnst om in Turkije te wonen? Absoluut weer. Ja, ik wou de vraag stellen. Ik denk het antwoord is eigenlijk wel logisch. Ja, maar je moet ook, wat dat betreft hoor ik nog regelmatig bepaalde meningen over Turkije, waarvan ik denk, wat jammer. Ga er eens kijken, meen ik echt. Het is een fantastisch land, fantastisch vriendelijke mensen, zeer gastvrije mensen. Zijn bijna beledigd als je bij hen bent en je zou niks eten of drinken. Je komt er een paar kilo zwaarder van terug. Heerlijk eten, heerlijk uitgebreid ontbijt kennen ze daar. Het is echt een fantastisch land. Het is echt een geweldig land om in te zijn. Zou je nog een keer terug willen? Oh, ik ben er nu al door omstandigheden, corona en andere dingen, heel lang niet geweest. En ik wil echt heel graag, misschien zelfs komende zomer, terug. Maar ik zou er misschien nog wel willen wonen, zo een paar maanden per jaar, bij wijze van spreken. Maar ik zou er niet meer voor goed willen wonen. Nee. We gaan even terug naar nu. Je hebt tv gemaakt, radio gemaakt, eindredacteur, hoofdredacteur. Welk onderwerp vind je eigenlijk het meest leuk om te doen? Ja, dat is een beetje moeilijk te zeggen. Ik vind het organiseren heel leuk. Dus wat ik nu moet doen, daar komt ook een stukje organisatie bij kijken. Dat vind ik heel erg leuk om te doen. Maar ik heb heel lang geen radio gemaakt. Ik zou heel stiekem dat ook wel weer willen gaan doen. Daar heb ik heel weinig tijd voor. Als hoofdredacteur ben ik straks natuurlijk iets minder bezig met zelf nieuwsberichten schrijven, zelf de interviews doen. Maar ik zal ze ook nog steeds wel moeten doen. Maar daar ben je ietsje minder mee bezig. Wat ik wel onvoorstelbaar leuk vind, en dat gaan we wat mij betreft proberen ook natuurlijk hier bij RTV Midden-Limburg te doen, is dat we de gemeenteraadsverkiezingen over 2 jaar heel goed gaan volgen. En wat mij betreft, zo goed als in alle gemeenten, iets doen met debatten, lijsttrekkersdebatten of andere vormen van debat. Want dat vind ik ontzettend leuk om te doen. Oké.
Daaraan gekoppeld eigenlijk, denk je dat je het moeilijk vindt om niet alles wat geschreven en opgenomen wordt, om daar het eigenlijk anders te willen doen? Je bedoelt wat mijn collega's gaan maken? Ja. Nou, nee, sterker nog, in het begin, of misschien eigenlijk wel de hele tijd, is het natuurlijk de bedoeling dat alles wat de collega's maken, dat ik dat zie voordat dat op de website of op de zender komt. Want een deel van mijn taak is natuurlijk ook het zorgen voor de kwaliteit van hetgeen wat we gaan maken. Dus het is niet zomaar dat iemand iets gaat maken en dat het dan maar zomaar opknalt. Maar dat zal ik moeten controleren. En natuurlijk op den duur, als iemand een kort nieuwsartikel van een ongeluk of zo, dan zal ik dat misschien niet allemaal meer controleren. Maar in het begin dan wordt dat echt mijn taak. Ja. En dat is wel iets wat jij echt heel leuk vindt. Ja, ik vind het heel erg leuk dat als eindredacteur bij DTV Nieuws deed ik dat al voor een heel groot deel. Mensen komen met hun reportage die af is, of half af is moet ik eigenlijk zeggen, naar mij toe. Hè. Die hebben dan leuke quotes uitgezocht van de geïnterviewden. Hebben daar verbindende teksten bij geschreven. En daarmee komen ze naar je toe van dit is mijn reportage, zou je daarnaar willen kijken? Nou, en dan is mijn taak om te zeggen, nou die tekst is wat te lang. Of dit is niet helemaal goed. Of zou je die quote niet naar voren halen, want die is belangrijker. Nou ja, dat is mijn taak. En dat wordt deels hier ook weer mijn werk. Ja. Je gaf net aan dat je over 2 jaar als de provinciale verkiezingen zijn. Gemeenteraadsverkiezingen, sorry. Er zijn dat je dan zegt van ik vind het leuk om debatten en zo uit te zenden. Is politiek ook hetgene wat jij het leukste vindt in de journalistiek? Ja. Ja, daar kan ik wel gewoon heel eerlijk over zijn. Ja. Hoewel er echt, ik vind een persoonlijk verhaal van iemand waarom die iets doet, vind ik ook hartstikke mooi. En je kunt ook een prachtig portret maken van mensen met een hele bijzondere hobby. Dat vind ik allemaal hartstikke leuk. Maar politiek is toch wel iets waar mijn hart een beetje sneller van gaat kloppen. Ja. Kun je daar wat meer uitleg over geven? Kijk, een politicus heeft een verhaal. Dat wil hij graag kwijt. Jij hebt vragen. Ja. En dat botst altijd een beetje met elkaar. Want hij wil liever niet al jouw vragen heel eerlijk beantwoorden. Althans, dan zeg ik meteen dat een politicus niet eerlijk is. Dat is niet de bedoeling. Maar nee, want dat geloof ik oprecht niet. Maar een politicus kan wel redenen hebben om te denken, nou, dit wil ik nog even niet. Of dit wil ik later vertellen. Of dit wil ik. En het is precies dat spanningsveld waarbij jij vragen hebt over, ja, maar hoe wilt u dat nou gaan oplossen? Hoe wilt u dat nou gaan bekijken? Dat spanningsveld tussen wat een politicus wil vertellen en wat jij wil horen, daar gaat het mij om. Ja, ik ga natuurlijk even verder naar het Forum voor Democratie, waar je een interview hebt gedaan en waar je genomineerd bent voor de Sonja Barend Award. Wat was daar zo bijzonder aan dat interview? Hoe lang heb je? Nog een kwartiertje of zo. Nou, dat zullen we de kijker niet aandoen. Je moet je voorstellen, het gaat in dit geval om kijkers kunnen als ze erop googlen op mijn naam en op FVD en op Den Bosch, dan komen ze een heel eind. Dan moeten ze het interview maar kijken. Wat daar gebeurde was, ik heb hier nu de kans om het wat breder uit te leggen, hoewel eigenlijk de kijker dat niet zou moeten hoeven weten. Maar we zitten hier nou toch aan tafel, laat ik het maar vertellen. Je moet je voorstellen dat bij de gemeenteraadsverkiezingen van 2022... ik moest alles rondom de verkiezingen voorbereidingen voor alle 3 de gemeenten. Dus ook die van Maashorst, ook die van Os, ook die van Bernhezen en ook die van Den Bosch. In Os en Maashorst was eerder geweest, dat was een herindelingsgemeente. Dus dat was al gebeurd. Maar daar zat ook iemand van Forum voor Democratie die meedeed. En die kwam er ook in. En in die periode heb ik al heel veel contact gehad met het partijbureau van FVD. Om die beste man bij ons in de uitzending te krijgen. Want ze schermden alles af. Dat was toen al een heel groot probleem. Toen was dat geweest. Ik had die man wel in de uitzending gehad. Maar dat had echt bloed, zweet en tranen gekost. En allemaal gedoe en gelazer. Goed. Uiteindelijk werd het maart 2022... En ik was nog steeds bezig om de lijsttrekkers van Forum voor Democratie in Den Bosch en in Os naar de studio te krijgen. En dat was me nog steeds niet gelukt. En het was nog maar een week of 1,5 week tot aan de verkiezingen. Nou, eindelijk lukte het.
En ik zou ze tegelijk interviewen. Dat wil zeggen, in één ochtend, natuurlijk niet tegelijk. Want wij maken uitzendingen voor Den Bosch en we maken andere uitzendingen voor Os op dat moment. Dus eerst kwam de lijsttrekker van Os. En daar had ik een politicus van GroenLinks die met haar in debat ging. Omdat we die politicus nog aan het woord moesten laten. We deden iedere keer 2 politici. Ja. En we hadden in Os een even aantal. Dus dat is makkelijk. Ja. Die gingen met elkaar in gesprek. Maar met alle respect voor de lijsttrekker van Forum voor Democratie in Os. Deze mevrouw was nog niet zo ervaren. Had er nog niet zoveel ervaring, had er nog niet zoveel kaas van gegeten. En dus liet de lijsttrekker van GroenLinks, die dat ook in de gaten had, liet haar behoorlijk heel. En ik zelf als gespreksleider deed dat uiteraard ook. Ja. Want je gaat niet iemand voor de bus gooien. Nee. Dat interview, dat was geweest. En zowel de lijsttrekker van GroenLinks, die ik een klein beetje ken, omdat ik de politiek daar al jaren ken, en ik waren een beetje chagrijnig over dat het niet zo goed gelukt was. In het hoekje zat daar de lijsttrekker van Den Bosch voor Forum voor Democratie. Die zat alles op te nemen met zijn telefoon. En zij deed dat daarna bij hem. Want de FVD gelooft niet in ons als mainstream media. En die zijn dus bang dat wij dingen gaan verknippen. En die wilden dus alles zelf opnemen met de telefoon. Nou ja, mensen moeten hun eigen conclusies daarover maar trekken. Ja. En in het gesprek met hem, in het voorgesprek met hem, na dat interview, zei hij, nou, bij mij mag er wel een tandje bij hoor. Zo woorden van gelijke strekking. Dus toen dacht ik bij mezelf, dan doen we dat. Ik wou dat juist kan zeggen, geregeld worden. Nou ja, en daar kreeg je het interview van, wat dus redelijk viraal is gegaan in Nederland. Want eerst ging het in maart viraal, vlak voor de verkiezingen. En dat leverde toen al een heleboel commotie op. Want pas toen Forum voor Democratie in de gaten had wat er gebeurd was. Dus beiden zijn vertrokken met een heel vriendelijke... Na afloop was er geen enkel probleem. Woord, nee. Geen onvertogen woord. Helemaal niets. Nee. Helemaal niets. Pas toen ze in de gaten kregen hoeveel commotie er ontstond. En landelijke kranten erover gingen schrijven. En ik de Bosse Sven Kokkelman werd genoemd. En weet ik veel wat. Toen gingen ze ineens op hoge poten een brief aan mijn directie sturen. Dat ik de vrouwelijke medewerkers van FVD lastig gevallen had in de maanden ervoor. Ja, om maar die interviews te krijgen. Ja. En dat lukte maar niet. En daar werd ik af en toe een beetje boos van. Dus toen gingen ze allerlei nare dingen over mij vertellen. En kwamen die beiden, want daarna moesten nog de echte lijsttrekkersdebatten volgen. Ja. Daar kwamen beiden niet meer. Nee. Want die waren veel te bang dat ik het nog een keer zou doen. Ja. Nou ja, en vervolgens is dat interview viraal gegaan. En vervolgens kreeg ik in oktober, kwam het opnieuw in de aandacht. Omdat ik de eerste en tot nu toe enige lokale tv-journalist ben die een nominatie heeft gehad voor de Sonja Barend Award. Ik heb hem niet gewonnen. En dat was ook meer dan terecht, want ik moet wel zeggen dat er nog wel wat af te dingen valt op het interview. Want ik had de man wel iets meer ruimte moeten laten. Ja. Nou, dat is eigenlijk het hele verhaal. Is wel een heel mooi verhaal. Wie zou jij nog heel graag een keer voor je camera krijgen om eens te interviewen? Nou, als ik even niet lokaal kijk, dan Sonja Barend. Overigens, als deze opname afgelopen is, ga ik naar Amsterdam. Naar het Betty Asphalt complex waar Paul Haan Sonja Barend interviewt. Okay. En ik wil daar graag bij zijn. Maar haar zou ik nog wel een keer willen interviewen. Dus ik had ook een mailtje gestuurd dat ik vanmiddag wel wil meehelpen om haar te interviewen. Maar daar heb ik niks op gehoord. Dus dat is een beetje jammer. Ja. Zo bekend ben ik dan nog net niet. Dus haar zou ik nog wel een keer willen interviewen. En hier in deze regio weet ik het natuurlijk nog te slecht. Ja. Maar zou ik natuurlijk ook wel politieke kopstukken en dergelijke, als er straks wat aan de hand is of als er wat speelt, ja, dan vind ik dat leuk om die te interviewen. Volgens mij speelt er altijd wel iets in de politiek. Er speelt in 5 gemeenten, zeker in de zonder welke gemeente ook tekort te doen, maar in de grotere gemeenten Weert en Roermond speelt er altijd van alles. Ja, zeker weten. Hoe zie jij je toekomst vanaf 2030? Oh, vanaf 2030. Oh, mijn god. Nou, hoe oud ben ik dan wel niet?
geen idee. Misschien ben ik dan nog wel steeds hoofdredacteur. Maar dan zijn we inmiddels één zender voor het hele gebied. Want dat is de wet die er nou eenmaal aankomt. Daar hebben we het nog niet over gehad. Hè, maar er komt als er tenminste geen streep door de rekening gehaald wordt door een nieuw kabinet. Dan krijgen we een nieuwe wet die zegt dat er nog maar 80 stads- en streekomroepen over mogen blijven ten opzichte van de 220 die er nu zijn. En ja, dan hoop ik eigenlijk dat ik hoofdredacteur ben van deze of een andere lokale streekomroep of iets dergelijks. Wat denk je dat de grootste valkuil is? Voor mij of voor... Voor het komen tot één omroep. Wat is de grootste valkuil? Kijk, ik ben ervan overtuigd dat met ik heb de luxe dat ik een aantal betaalde krachten mag aannemen om die sterke nieuwsredactie voor Midden-Limburg te gaan vormen. Die zich ten dienste stelt van al die omroepen in feite, maar die natuurlijk op de eigen website RTV Midden-Limburg al dat nieuws moet gaan brengen. Als je daaraan kan toevoegen de passie van de vrijwilligers, dan heb je volgens mij iets wat bijna niemand heeft. Namelijk de continuïteit en de kwaliteit van de betaalde krachten. En de passie en de inzet en alles wat je maar bedenken kan van die vrijwilligers. En als je dat samen kan voegen tot één geheel, dan heb je iets heel bijzonders in handen. En de valkuil, want daar vroeg je naar. De valkuil is dat mensen te veel op hun eigen eiland van hun programma of van hun omroep blijven zitten. En dat is voor de komende jaren nog prima. En daar heb ik overigens ook niks over te zeggen. Laat dat duidelijk zijn. Ik heb niets over de deelnemende omroepen te zeggen. Ik heb niets over de programma's van die omroepen te zeggen. Maar mijn droom is het wel een beetje om er een hele mooie, stevige, sterke streekomroep te maken. Of al ben ik daar niet bij betrokken, maar dat die er uiteindelijk komt voor deze regio. Want ik denk dat iedere inwoner van het gebied Midden-Limburg, ik kan niet alle 7 gemeenten gaan opnoemen, maar iedereen weet wat ik bedoel. Die verdienen een hele goede publieke lokale omroep. Dat verdienen die inwoners. Dat vind ik echt. Want anders heb je alleen nog maar de Limburger. Ja. Voor het harde nieuws. Ja. Nou, dat vind ik te weinig. En de valkuil is dat we gaan denken, ja nee, maar ik wil alleen maar mijn eigen kleine lokale... En ook, nogmaals, die ene streekomroep is er nog lang niet. En dat gaat ook nog wel even duren. En we moeten ook nog zien hoe het allemaal gaat. Maar ook in die nieuwe streekomroep kun je aandacht blijven houden voor iets wat zich heel lokaal afspeelt. Dat kan. Daar zijn genoeg mogelijkheden voor. Ja, je begrijpt de angst van de omroepen voor dit grote RTV Midden-Limburg. Ik weet niet of dat de angst is van de omroepen, want ze hebben het zelf in gang gezet. Maar laat ik dan, dat antwoord had ik misschien dan veel korter kunnen geven. Laat ik dan het antwoord geven op jouw vraag, wat is de grootste valkuil? De angst voor het onbekende. Ja. Ik denk dat openstaan voor het nieuwe een veel beter uitgangspunt is. Dat denk ik echt. Ik vind dit een hele mooie afsluiting van ons gesprek. Ik hoop ook dat alle omroepen ervoor openstaan en dat we over 5 jaar een hele sterke RTV Midden-Limburg hebben. Voor jou hoop ik dat je dan nog aan het roer staat. Zou leuk voor je zijn. We zullen het zien. En voor nu bedankt voor dit gesprek. Graag gedaan. En graag tot de volgende keer. Altijd. Patrick krijgt vast nog een hele klus eraan om al die omroepen samen te brengen. Maar ja, het zal hem vast wel lukken. Bedankt voor het kijken en tot een volgende keer.